Ik wil getest worden! Trudy, godverdomme. Dokter, de situatie is precair. Wij hebben allemaal corona's, hè. Ik geloof er niet. Sorry, dokter. Kan ik eerst getest worden? Want het is extra moeilijk voor mij, hè? Frank, oude muil, iedereen naar buiten nu, kom. Maar allee, dokter. Mieke, nu. En voor wat lijkt dat stem op die van Vincent Virus? Dokter, ja, het is serieus. Heb je weer last van uw stoelgang, Frank? Het zijn mijn aanbijen. En nu heb ik al gezien, en hij zit hier al 14 dagen. Vrij creatief, dat moet ik meegeven. En wie zei hij trouwens? Ja, ik zit hier gewoon voor het sociaal contact. Ik woon alleen. Zie dit? Mijn wachtkamer is een ontmoetingsplek geworden. Dat is hier vreed gezellig, ja. Wij willen hier gewoon wat komen vogelen. Jij kent dat toch, hé? Uurt. In mijn wachtkamer wordt niet gevugeld, juist in mijn kantuur. Allee, oké dan. Ik vind de sfeer serieus ondermaat. Salut. Oh joh, godverdomme. Goed, dan gaan we maar allemaal dood, hè. Ik zal een zalfje gaan kopen, hè. Q Music.